Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van maandag 9 juni. Van Oud-Vossemeer tot IJsendijken en van Vlissingen tot Axel. Het hele Zeeuwse landschap wordt gesierd door zo'n 400 kerkgebouwen in alle soorten en maten. Maar hoe lang nog? Gekerkt wordt er al lang niet meer overal en de gebouwen zijn bijzonder kostbaar in onderhoud. Er zijn een heleboel kerken die monumentaal zijn en die een macht aan geld kosten. En dat valt hier nog wel mee. En hier is de dorpskerk van Kleverskerke. De charme is dat het een eenvoudige dorpskerk is. Dat hij niet te groot is. Als je met 40 man in een kerk zit waar 1000 mensen in kunnen, dat is niet zo plezierig. Erfgoed Zeeland houdt zich bezig met de toekomst van alle Zeeuwse kerken. En die toekomst is niet heel rooskleurig. Van de ruim 250 kerken die nu nog in religieus gebruik zijn, is de verwachting dat binnen nu en 15 jaar ongeveer de helft zal moeten sluiten. En dus moet er voor veel kerken een andere oplossing gevonden worden. Zoek, eigenlijk zou ik zeggen, in iedere plaats naar een ideale oplossing. In Kleverskerke zien ze dat anders. Daar zien ze voorlopig nog geen problemen. Op het ogenblik niet en zeker niet snel. En wie weet over een aantal jaren, nou misschien wel. Maar dat is koffiedik kijken en dat kan niemand. Toch staat de kerk bij Erfgoed Zeeland wel degelijk op de lijst met kerken waarvan onzeker is hoe de religieuze toekomst is. Maar over het gebouw zelf zijn minder twijfels. Mensen zijn daar getrouwd, mensen hebben daar andere mensen begraven, zijn kinderen gedoopt. En die emoties die spelen meestal wel een rol. En dat betekent ook wel dat je in kleinere kernen wat makkelijker een andere oplossing voor het kerkgebouw kunt bedenken. Binnenkort is de kerkenvisie van de gemeente Middelburg klaar. En daarmee is van elke kerk in heel Zeeland bekend hoe die ervoor staat. Vanaf morgen gaat de maximumsnelheid in Grijpskerke flink omlaag, naar 30 km per uur. De maatregel wordt genomen om de verkeersveiligheid in het dorp te verbeteren. Op deze wegen geldt nu nog een maximumsnelheid van 50 km per uur. Dressuur-Amazone Tessa Baaiens van de Vrie uit Zeer Hendrikskinderen, hier te zien op archiefbeeld, heeft bij een internationale landenwedstrijd in het paradressuur goud gewonnen met de Nederlandse ploeg. Olympisch kampioen de Verenigde Staten werd met ruim 8% verslagen. En net als vrijdag rijden er morgen helemaal geen treinen. De stakingen zijn het gevolg van vastgelopen CAO-gesprekken tussen de NS en de spoorvakbonden. Ze zijn niet tevreden over de geboden loonsverhoging en bovendien willen de bonden betere werkomstandigheden voor het personeel. Fietsen met een telefoon in je hand, daar krijg je een bekeuring voor. Maar fietsen met een boek in je hand, dat wordt aangemoedigd. Of tenminste, hier in de bibliotheek in Tholen op deze leeskilometer fietsen. Het is eigenlijk heel simpel. Lezen is leuk, fietsen is leuk. Nou, dat doe je dan gewoon samen op één apparaat. Om zowel lezen als bewegen bij kinderen te stimuleren, reizen deze twee fietsen de verschillende bibliotheeklocaties in de gemeente Tholen af. Het is een project vanuit het Leefstijlakkoord van Tholen en het lijkt aan te slaan bij de kinderen. Ja, wel leuk. Gewoon lekker fietsen ook nog. Ja, het voelt eigenlijk best wel gek. Want ik heb het nog niet eerder gedaan. Ik vind het niet echt raar, want dan kan ik me ook beter concentreren. Het leuke is dat je aan het lezen en aan het sporten tegelijk bent. Vind je dat een goede combinatie? Ik vind het best wel een goede combinatie. Omdat het sporten en lezen tegelijk zijn, het is allebei goed voor je. Ja, dan is het wel handig om het te doen. Binnenkort moeten de fietsen ook langs de basisscholen gaan. En dan gaan ze in 2 weken tijd kijken hoe de kinderen van 1 klas, hoeveel kilometers ze kunnen fietsen. Want je kan meten hoeveel kilometers gefietst wordt tijdens het lezen. En dan mogen ze zelf hun boeken uitkiezen, neem ik aan. Tuurlijk. Alleen maar boeken die ze echt leuk vinden om te lezen. Rien Dekker uit Wolvarsdijk heeft zijn baan in de zorg opgezegd. Hij is begin dit jaar fulltime kunstenaar en muzikant. Het is echt allebei mijn jeugddromen. Muzikant en kunstenaar, dat wilde ik altijd worden. Maar ja, dat wil iedereen. En dat valt niet zo mee. Maar ik merkte op een duur dat het ging lopen. Ja, en dan moet je er op een duur gewoon vol voor gaan, denk ik. Ja, je merkt dat mensen het zo tof vinden wat je doet en dat ze er blij van worden. Ik wil altijd mensen blij maken met mijn werk. Maar nu
maak ik muziek ergens en dan zijn er 50 man super blij. Ja, dat is zo fantastisch, hoor. Dat is het mooiste wat er is. Ze is gevaarlijk, makker, kijk maar uit. Nu lijkt ze dol op je, maar voor je het weet ga je onderuit. Is te lezen in haar ogen, voor je het weet is leed geschied. Een hart is snel gebroken, maar erg vroeg hele wil het niet. Juist die combinatie van, dat zie je hier misschien ook, ik werk meestal als ik schilder in stilte, helemaal in mijn eentje. Dat is ontzettend lekker, maar dat zou ik niet altijd willen. En in het weekend dan sta ik op drukke feesten en dat zou ik ook niet altijd kunnen. Misschien wel willen, maar gewoon niet kunnen. En een van de twee zou ik te saai of te druk vinden. Ik heb niet heel grootse doelen. Ik wil er gewoon op een leuke manier van kunnen leven. Ik hoef geen miljonair te worden als ik gewoon zo door kan gaan zoals ik nu doe. En mensen blij kan maken met een schilderijtje of een optreden, dan is het perfect voor mij. Vandaag waren er vooral stapelwolken en sluierbewolking. Maar er was vandaag ook genoeg ruimte voor de zon, zoals hier te zien in Middelburg. Vanavond neemt de bewolking toe en dat resulteert in een zwaar tot geheel bewolkte nacht. Het koelt daarbij af tot zo'n 14 graden langs de kust en 12 graden in het binnenland. Morgen wordt een overwegend bewolkte dag met lokaal wat lichte neerslag. Het wordt 17 tot 19 graden met een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. Dan de vooruitzichten. Woensdag draait de wind naar het oosten en wordt er warmere lucht aangevoerd. De temperatuur die loopt op tot een graad of 22 en het wordt vrij zonnig. Donderdag en vrijdag zijn echt zomerse dagen met temperaturen van 28 graden. En in de avond is er dan kans op wat pittige zomerse onweersbuien. Tot zover deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.